Hutspot. Ja, lekker. Ja, met het recept erbij. Ik ben 38 jaar. Ik heb 4 kinderen van 3, 5, 7 en 10. En ik sta voor de klas. En toch kiest u naar de voedselbank. Ja, klopt. Ja, ik heb in de ziektewet gezeten en op een gegeven moment ging ik naar 70% van mijn loon. Toen kwam ik er alleen voor te staan en zou ik de toeslagen bijstellen. Want immers als je jaarinkomen verandert, kun je je toeslagen bijstellen. En dat bleek niet zo te zijn, want in de ziektewet verandert alleen je netto-inkomen en niet je bruto-inkomen. En toen hield ik nog maar een kleine €400 per maand over om alles van te doen. Maar voor jou ben. Met 4 kinderen, ja. En alles bedoel ik dan eten, drinken, luiers, tanken, kleren, ja. En wat gebeurt er dan in je leven? Ja, dat staat wel even op zijn kop. Ja, ik heb het ook heel lang niks van willen weten om me aan te melden. En ook onbegrip. Hoe kan zoiets zo geregeld zijn in dit land? Yes. Op dit moment zijn er nog wel momenten dat ik me ervoor schaam en dat ik het niet uit durf te spreken. Maar ik weet wel, ik werk hard voor mijn geld en ik heb geen schulden. Dus dat is ook niet de reden dat ik zo zit. Dus ja, ik kan er niks aan doen, nee. Er valt eigenlijk tussen wal en skip, als ik het zo begreep. Mooie regelingen en dat soort dingen. Ja, klopt. Op papier wordt er, behalve bij de voedselbank, gezegd: moet je eens luisteren, dat is je loon en dat is boven bijstandsniveau en daar moet je het van kunnen doen. En dan leg ik ook uit, ja, maar moet je eens luisteren, daar gaan opvangkosten vanaf. Ik heb 4 kinderen. Dat is een must om te werken, maar daar kijken ze niet naar. Nee. Dus eigenlijk best wel voor werkers, best wel de opvang haast weer kwijt. Nou ja, wel zoveel dat ik onder bijstandsniveau leef, ja. Hallo! Kom maar, gaan we naar buiten. Ja, ik heb verschillende dingen aangevraagd bij de gemeente. Onder andere de energietoeslag. En ja, die heb ik ook niet gekregen. Nee, ik heb zelfs nog stichting Bolwerk benaderd om hulp voor de aanvraag. Want ik denk, nou, misschien komen zij iets verder. Misschien weten zij nog een maas in de wet. Maar die meneer was ook heel duidelijk naar mij. Ze kijken puur en alleen naar je loon. Dat ga je niet redden, Bianca. Ja. Wat voor gevoel jouwt dit nou alweer? Onmacht, onbegrip. Ja, ik snap het gewoon niet. Dat je zo hard werkt en dat het gat tussen niet werken en werken gewoon en je kosten, dat er eigenlijk niet is. Dat je beter niet kunt werken. Ik kan daar met mijn hoofd niet bij. Dus hij is ik in beter netwerkje. Ja, ik heb thuis al een fulltime job natuurlijk, hè. En het werken levert me nog meer werk op. Het levert me natuurlijk ook wel plezier en energie op. Maar het levert qua geld niks op. Nee. Goed zo. Twix, Chanel, ga zitten. Ja, mensen die vinden of zeggen vaak dat als je bij de voedselbank bent dat je helemaal geen extra dingen mag doen. Maar ik werk hard voor mijn geld. En doordat ik financieel achteruit ben gegaan, ik doe mijn dieren niet weg. En ik vind, er is een rekentool voor. En als je daar recht op hebt, dan mag je daarna zelf weten waar je je geld aan uitgeeft. Ik heb ook wel gehad dat ik een loonsverhoging kreeg. En dat ik aan het eind van de rit er minder van werd, omdat mijn toeslagen omlaag gingen. Ja. En dan, ja. En wat gebeurt er dan? Ja, ongeloof. Ja. Heeft er stress van? Ja. Er is onlangs ook weer een loonsverhoging geweest in het onderwijs. We zijn gelijk getrokken met het middelbaar onderwijs. En toen heb ik ook echt P&O gebeld en gezegd van vooraf berekening. En ik wil weten hoeveel ik omhoog ga. Dan kan ik mijn toeslagen berekenen. Misschien hoef ik het wel niet. Maar ja, ik kon het niet weigeren. Nee. Dus je wil liever geen leensverhoging hebben omdat het te volle tasstanden niet houdt? Het is mij eerder gebeurd dat ik door een loonsverhoging van een paar tientjes, dat ik aan het eind van de rit minder overhield. Dus ja, als zulke soort dingen gebeuren, sta ik op scherp en ga ik weer rekenen. Ja. Braaf, kom. Nou, er zijn heel veel
regelingen voor mensen die het niet goed hebben. Die het moeilijk hebben en ik ben blij dat die er zijn. Ik vind wel dat de werkende armen, zoals u het net zo mooi noemde, tussen wal en schip vallen. Ik denk dat daar nog eens een keer heel goed scherp naar gekeken moet worden. En dat die het ook beter moeten krijgen, want die werken er hard voor. En weet je, ik wil eigenlijk ook wel één boodschap heel duidelijk graag meegeven. Niets is wat het lijkt. Want ik heb zelfs wel op school gezeten dat ik hoorde van, maar die neemt altijd belegde broodjes mee en zo. Kant-en-klaar belegd. En ik weet, ik heb die broodjes ook een hele tijd gekregen. Dus dat heb ik dan ook wel gezegd. Van, moet je eens luisteren, misschien krijgen ze die wel. Ja, niets is wat het lijkt. En ik lees ook wel verhalen op Facebook. En dan komen ze in de meest dure auto's bij de voedselbank. Ik kom daar ook in een auto, die heb ik nodig voor mijn werk. Dus weet je, achter elke persoon die jij ziet en die jij dingen ziet doen, zit nog een verhaal hoe en waarom. Dus oordeel niet. En geloof mij, niemand staat daar voor zijn lol. Echt niet. Nee.